Njogenierlien pakte Anne-Jet Leyenaar als 14-jarig famke haar eerste Frieske titel bij de vrouwen. Dat die ze de 2 jaren daarna weer. 3 titels op rij betekent dat je de wisselprijs houden mee. Maar ja, die bestiert doet nog net. Maar nou al. Ja, ik denk dat het een enorme boost houdt voor de famkes om te proberen verder te leppen als de vrouwen natuurlijk. En voor de vrouwen dus de uitdaging om die prijs bij haar te houden. Bij de famkes is Sigrid Bokma dit hier superieur. Als 14-jarige passeerde ze al de grens van 16 meter en ze won ook nog de NWM. Tja, als ik gewoon naar de wedstrijdje hoe te leppen, dan is natuurlijk Sigrid Bokma echt een grote favoriet. Ja, als tweede en derde plek, dat is moeilijk te sissen. Zelf denk ik wel dat een Bente Vlas echt wel voor verrassingen zorgen kan. Want zij wint de generale in Driels. Marit van der Wal van het Heidenskip is dit hier een klasse apart. Ze kwam tot de haast net voor mogelijk houden afstand van centimeter 58 en is hoezenheeg favoriet. Dit hier het Marit natuurlijk een Nederlands record. Nou, dus die zoek ik zeker bij de top 3 noteren. En Klaske had het Arun de NWM natuurlijk woen. En in Burgum hebben ze nog een PR van 16,59 als ik me net vergis. Ja, voor de rest, binnen de rest van de dames ken ik voor verrassingen zorgen. Ja. Het in mijn krijg een goede moment op de goede dag. Maar waar pakt nou Sneun op het FK de eerste wisselprijs? Ik zou in eerste instantie voor Klaske gaan, maar de rest die moet ik echt net onderschatten eigenlijk. Het wordt spannend dus. Ja, het wordt hartstikke spannend. Ja, ik zou zeker zien.